Hey, weet je wat? Het is van een zeer schöne dag. 34 graden heute. Nu kan je zijn, dat zal alle grond worden. Ik ga er eerst vom Schotten zijn. Maar immerhin, ik wil bloos te jullie zijn, wanneer een mensen van jullie doen, zuurdig brood bakken en dan gaan we uitkomen dat. We gaan nu de laatste paar weken, ik heb brood gebakken, vroeger heb brood gebakken, zo'n bultje van sourdough bread. En dat is plus niet ganz so uitgekommen, wie dat worden gleichen. Ich einmal habe gesagt, ich dachte nicht, voll, wenn es dort geliert. Die, das muss das so fein uit, dat ging so fein ab und alles. Und nu, weil das nicht so gut abgegangen ist, wie das gleichen, aber. Und dann muss ich anhauen bleiben. Aber weißt du was? Die Bultje, die schmied ich nicht weg. Was ich von der Seite ist, ich die Kerste losschneiden und dann die Feinmerken an Treimels. Und dann die 250 Grad Fahrenheit. En de bak nemen, de fine, die gaan 4 even. En de bak nemen, en dan alle 7, 8 minuten daar maar weer aanbedienen. Dat, falls ik zeg dat wat niet reich wordt, maar dat wird nicht länger als 20, 24 Minuten, 250 Grad Fahrenheit. Ik weet daar nog wezen. Anyway, dan die alle 4 voor 7 minuten aanbedienen. En dan de waren trainieren, dat je nicht te bruin wordt. Je wil die nicht te bruin maken. Maar anyway, die kan je gebruiken zum Klaps addieren, zum Meatballs maken, eerst wat lasagne op. Maakt soep. Eerst moet je die broodtremmels gebruiken. Dat is een goede salad op. Of maak een soep. Dat heeft een zeer schijntje smaak. So, wanneer je nu opeens voor zuurdig brood maken en dat is niet graag uitgekomen, schmied dat niet voort. Dat ik dat die liquidor en blender, dat ik dat fijn maken, bis ze optrekken, dus hand trek. Dan denk ik zeer groef het zeven, dat we daar zeven. Ik wil dat alle weer reinhalen, maar anyway, nu heb ik dat alles smaak gereicht. Wat niet wezen wordt zit, so. Die hat für jeden zu sein, die sind noch sehr fan zu Milanese merken. Ja, nu wil ik het mal wezen, check hem op. Ik heb de kaars niet alle losgesneden, maar dan is het een beetje zwaarder dat fijn merken, maar check hem op. Dit zijn nu die, en dat eentje na dat ook de panko kruimels. So, anyway, dat wat je kan doen met brood. Wat je ook, je moet kan wij wel een heinabroden, dat je een kruimels aandoen, of pork chops, ergens voor. Ja, nu word je toch naar de ploot wezen. En je wil er niet te schrikkelijk veel nemen am Klappen. Dan reicht het een beetje beter. Dat kan ik graag zijn. Ik had de kaarsten vielleicht al alle buiten loten, maar het is gedaan. Dan hebben we het eeuwig, maar dit is anyway zoveel van een bultje. Zie je, dat heeft graag een detail hier van een bultje. Dan heb ik de meeste kaars nog afgesneden. Nu kan je er aan de komen gaan dat blijft verwerken goud. Of je kan het aan vriezen nemen, afvrieren. En weet je wat, heb je mal van shrimp of camarones con chili colorado gemerkt. Ik heb het nog niet rijden gedaan, dat ze dat van der moet proeven. Lekker wat, zeer zijn smaak. Ja, nu heb je nog van dichtbij wezen. Check het mal dat. Dat ruikt al zo goed schön. Nou, we wollen eens nog wat Schaubeln merken, frijoles refritos. Nou, wat leuk, van jou zin und hat nach mit geregend. Fangt an sehr smaak gerein te loten. En check mal, hier haben wir uns een grote Texas Pan Schaubeln gemerkt. Frijoles refritos. Ai, ai, ai. Ik heb ons aan het lezen en aan e-shop hebben de werkgever zeer schöne Schaubeln. Frijoles refritos. En dan met Palo Santo hier van Strukland. En dat er ook nog een beetje magerijk had. Oh, dat is mijn schijn. Dat zijn Schaubeln pintos. Hier is goed zijn. Van eerst waren helge dag. En we hebben zijn fijn het zelfs gemerkte kool. En daar wordt einfach goed nog klaps gebakken. Dit is zo'n vlees. De half Schweinfleisch en de half Rindfleisch maken sehr schön. En we hadden zo'n schijnend heitet water. Kijk mal, wat dat hier over gas ja van een kool meer aan het hartje mal. Dat ja veel gas auf en dat brennt ook sehr fijn. We hadden deze werk en er waren eenmaal een beetje die 2 Tage vol kool gemerkt. Dat heeft gewoon een beetje een grote mensenkoorval. Hier hartje dat. Ja, dat is wat we eruit gekregen hadden. En dat is een grote meskorval. We hadden deze week een deel eten gemerkt. Nu hebben we de werkgever eten nächste week. Hier hadden we ons nog wat. Heina
wieder Fleisch gekauft. Da war ab Kohlen backen. Oh, was dort jetzt scheit. So, nu wordt er bloß mit Gersten Barbecue und das hat mir leid am Dünn zu backen. Die einmal wurden geprüft haben mit Kohlen Fleisch backen dort, erst bloß ganz was an das. Und das Dreck schmeckt viel, scheint nicht so uitgedreht. En weet je wat van dat Heinerfleisch wordt van dat hadden we gebruikt Heiner Enchiladas merken. Hier hat bloß eine Schiefe Portenbeet reingemerkt. Die andere Blutfall, der hat mir reingemerkt. Der wird erfrieren und dann haben wir den ersten Tiet rein. Schmeckt sehr schön.